Nou, wij zijn zongestuurd bij het initiatief omdat wij een soort vragen hebben altijd naar fietsverhuur. Nou, vroeger wien je wel op het beeld wel meer fietsen te huren en tegenwoordig is het wat moeilijker voor de mensen. Dus het ligt dus een heel mooi initiatief om dat te dwingen. Het is eigenlijk voortkomen uit de werkgroep Noordelijke Elfstedenroute. En op een gegeven moment hebben we gezien, we moeten het boetengebied direct bijbeloeken. Nou ja, Zwarte Haan is eigenlijk het boetengebied. En dan zijn we van een mooie manier om dat te doen, is om fietsen te verhuren. Ja. Waarom is het zo belangrijk dat de toerist dit gebied op de fiets ontdekt? Ja, dan mag je hier om je heen zien. Hè? De rust, de stilte, de routes, het is hier prachtig mooi. We zijn linked aan een fietsverhuur op Vlieland, dus ja, het zit er allemaal in. Dus toen kwamen ze van de werkgroep bij ons van kan je hem geen huurfietsen voor ons regelen en toen ben we erin gesprongen. Er komt straks zo gauw mogelijk komen er routekaartjes, want er zijn natuurlijk, als het wat verder het land weer ingaat, ben ik hele mooie toeristische routes om te fietsen. Dus ja, we moeten ook gewoon proberen. Nou, toeristen heel vol te bieden natuurlijk. Hier de Waddenzee natuurlijk. Hij heeft een gigantisch mooi uitzicht. Kist de Amelon kistje, kist de Schelling kistje. Dus in de natuur natuurlijk. Dus kun je mooi achter de Zeedik tegenwoordig fietsen. Het is een mooi gebied en ik denk om nou eerst maar om te proberen met 10 locaties, met 6 fietsen per locatie. Moeten we eerst even zien hoe ik het erin, maar ik denk wel dat het een succes wordt. En er zijn al 2 voort, heb ik begrepen? Dat ging vliegersvlug? Die Stien kreeg nog in de bus en wie nog meestal niet zo, nou we willen wat 2 fietsen hebben. Dus, en die wil misschien naast nog weer omkomen van maar een hele groep te fietsen. Dus dat heert al heel goed. Is er wat, lekker baan, bel je en dan heb ik een collega en die stapt in het busje en die helpt de fiets op. Dank je. Hoi.